is nu, de toestel is voor mij. We bussen op dat is in de wijk kunnen zijn. En sinds ik uit op zie, dus hij is weer in de weer. Maar veel mensen toch echt wissen, dat moet dit is echt het gezelligste plein. Dit is het superste plein wat we hier hangen. Dus ik heb er vast geloof ik opgekomen. Ja. Lekker! Ja, het gemeentehuis was van rijden 1 uur gesloten of zo. Ja, wat mijn vader had. Heb ik een foto.